Wat een prachtige dag hoor net. De zinnen er flink bij en dan die temperatuur. Dan is het maaitijd en dan is het volop maaitijd. En het maaitijd zwaar, dat blijft voorlopig ik nog. We krijgen eerst wat meer warmte, daarna wordt het weer even wat minder warm, maar de temperaturen blijven te hoog voor deze tijd van het jaar. Joen en vannacht. Opklarings, misschien een mistbank en verder is een temperatuur om en bij de 4 graden heen. Een net al te sterke wind en die zie ik toch starig gewoon het oosten en het noordoosten op. En dat vooral letter vannacht. En dan morgen zinnen, flink wat zinnig. Ik nog wel een beetje bewolking, de temperaturen 14 en 15 graden op de Eiloon en op het Versloon 16 en 18 graden. En de wind had natuurlijk ik nog invloed, komt uit het oosten en het noordoosten waai, matig en vrij krachtig en die viel dan nog wat koud aan. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. En dan komen we toch die vreeds in, maar een temperatuur om het bij de 17 graden heen opplakken, kan 18 of 19 graden worden. En dan is het gewoon haast simmer. Nou ja, dan moet ik het gewoon simmer waarnemen. En dat in de maartijd, dat in maart. En verder de zinnen er flink bij. In het weekend staan er gewoon wat legere temperaturen. Op sneeuw nog zo'n 15, 16 graden. En op sneeuw zo'n 13, 14 graden bij. Maar dan gaat die wind weer wat meer om naar het noorden en het noordwesten. En dat verklaart eigenlijk die wat legere temperatuur. Maar het blijft nog altijd mild voor de tijd van het jaar. We moeten morgen maar weer even in het maartijd zwaar zien.